Ja, absoluut. Jawel. Ja. Vrouwen in Suriname. Kinderen. Vrouwen. Ja. En af en toe kinderen. Maar meer vrouwen. We hebben gemerkt dat de afgelopen periode er heel veel excessen zijn geweest die ons hebben geschokt. Stichting Stop Geweld Tegen Vrouwen timmert al 26 jaar aan de weg. We zijn begonnen als eigenlijk een vrijwilligersorganisatie. In 2000 zijn we professioneel gaan werken als stichting. En nu zijn we uitgegroeid tot een professionele stichting met werkers die timmeren aan de weg van huiselijk geweld. Vrouwen komen hier op vrijwillige basis. Ze komen op verwijzing van de politie en van de rechter komen ze dus bij de stichting. Wat doen wij? We doen dus luisteren naar de hulpvraag van de stichting. Wat wil van de vrouw? De hulpvraag van de vrouw. Wat wil eigenlijk zo'n vrouw? Wil ze scheiden? Wil ze weggaan bij die man? In feite, wat wil de vrouw? De vrouw wil dat het geweld stopt. En omdat ze eigenlijk wil dat het geweld stopt, vraagt ze altijd of we die man niet tot orde kunnen roepen. Dat kunnen we niet in principe. Wat we doen is we vragen altijd toestemming, mogen de man oproepen. En als de man komt, krijgt de man zijn eigen maatschappelijk werker, de vrouw krijgt haar eigen maatschappelijk werker. En aan de hand van die twee verhalen gaan we kijken wat kunnen we betekenen voor zo'n slachtoffer of dader van huiselijk geweld. En dan hebben we dus ook de gezinsbegeleiding. Dan gaan we dus een traject met zo'n echtpaar beginnen om te werken aan een gezonde partnerrelaties. We staan niet alleen maar voor geweld, maar nog meer voor een gezonde partnerrelaties. En als je die vrouw versterkt, moet je ook die man omarmen en de kinderen in het gezin. Met de politie hebben we een vrij goede samenwerking. Op de verschillende politiebureaus was het zo dat er speciale slachtofferkamers, units waren ingesteld. Maar door een gebrek aan mankracht of dat je ziet binnen de politie wordt er een shift eigenlijk qua functie. Zie je dat agenten die door ons zijn opgeleid, tot assistentiecounselors, vanuit hun functie weer worden overgeplaatst. Waardoor de slachtofferkamers niet meer bemand zijn. Je hebt nog enkele posten die heel goed draaien. Munder, politiepost Munder, politiepost Nieuwe Grond, op Kommerwijnen, de Chaulieu, Latour. Die zijn de posten waarmee we nog heel goed contact hebben gehad, hebben nog steeds. En daar zijn speciaal opgeleide agenten die zo'n slachtoffer van huiselijk geweld begeleiden. En dit soort bureaus sturen dan ook door naar ons als stichting. Ja. Oké, zeg maar een slachtoffer komt en doet aangifte tegen de partner. Toch? Van zeg maar mishandeling. Hè? En je ziet duidelijk ook sporen van mishandeling. Het eerste wat wij gaan doen, wij denken op de eerste plaats aan slachtofferhulp. We laten de persoon zo snel mogelijk gaan. In dit geval is het dan de spoedeisende hulp van het academisch ziekenhuis om medische hulp te krijgen. De arts daar zal dan wat we noemen een visum et repertum
zal de arts, de behandelende arts, zal dat invullen voor ons. En de visum et repertum is in feite een document waarbij wij aan de arts vragen wat de aard is van de verwonding, of er kans is op volledige genezing of niet. Toch? Omdat het belangrijk voor de politie is en voor de vervolging als zo'n zaak wordt gebracht voor de rechter. Omdat binnen onze wetboek van strafrecht staat dat als iemand, ik dacht, een week of langer in het ziekenhuis gelegen heeft vanwege mishandeling, dan valt dus die handeling gepleegd door de dader onder zware mishandeling. En zware mishandeling wordt daar kan je veel meer straf voor krijgen dan voor mishandeling, wat we noemen eenvoudige mishandeling. Dus dat document van de behandelende arts is heel belangrijk voor de politie om zeg maar, de strafbare artikelen zeg maar, te plaatsen op de inverzekeringstelling als de verdachte in verzekering zal worden gesteld. Oké. Maar terwijl men bezig is met dat proces, omdat het gaat dus om een partner of een ex-partner, dan kan het slachtoffer gelijk ook de mogelijkheid benutten wat belaging biedt of huiselijk geweld biedt. En dat voordeel is dus dat of een officier van justitie komt in beeld of een rechter komt in beeld die de dader zeg maar een verbod kan opleggen. Dat hij binnen een straf van 500 meter niet in de buurt van het slachtoffer mag komen. Maar ook dat hij uit huis moet gaan. Omdat hij een gevaar vormt voor die vrouw in huis. Dan kan de rechter de man veroordelen dat hij het huis moet verlaten. En als hij dat niet doet, wanneer hij dat stuk officieel aangereikt heeft gekregen, als dan de slachtoffer naar ons toestapt, dan houden we die man aan, omdat hij zich niet heeft gehouden aan dat bevel van de rechter. Toch? Dus dat is een heel groot voordeel voor het slachtoffer. Weet je. En ik denk dat men daardoor ook dan zal inzien, de daders hopelijk, de ernst van dat vergrijp. Hè? Toch, want vaak genoeg als ze weten van nou ja, ik word niet in de bak gegooid, dan maakt het ze niet uit. Oké, wij verwijzen naar Stichting Stop Geweld wanneer wij als politie de mogelijkheid niet hebben om de mensen te helpen in dat natraject. Omdat de politie is voor zijn enforcement. Toch wij moeten identificeren dat wat gebeurd is een strafbaar feit is. Toch? En we moeten dat onderzoeken. En de rest van begeleiden van de persoon, dat is niet voor de persoon, dat wij niet doen aan begeleiding. Wij verwijzen dan naar de andere instanties of een NGO. In 2009 is er een wet aangenomen in Suriname, waar vrouwen eigenlijk een beschermingsbevel kunnen aanvragen. Het is heel eenvoudig. De vrouw kan dus naar de rechter stappen, een formulier in tweevoud invullen. Binnen 7 dagen is de rechter eigenlijk genoodzaakt zo'n vrouw op te roepen. De dader wordt per deurwaardersexplosie opgeroepen. En dan gaat de rechter luisteren van hey, wat is er aan de hand. We doen binnen de stichting dus ook de daderhulpverlening. Vanuit dat kader ga ik dus als maatschappelijk werker naar de rechtszalen wanneer de rechter dus een beschermingsbevel oplegt. En een gebod plaatst voor de man, dat de man verplicht is om in de daderbegeleiding te gaan. Dat de man dus door de stichting ook begeleid wordt. Kuneki alasbang di mina Europesius di den fallen bredi fu yere taki a titel fu a komakandra isi ano Stop Geweld Tegen Vrouwen, maar Stop Geweld Tegen De Mens, omdat die alle soort fasie ook toe manier dat kan de was slachtoffer in haar business.
komt wel voor dat vrouwen zeggen, zeg maar door hun handelen of hun opmerkingen die ze maken, kunnen ze hun partner drijven naar het punt waarbij de man fysiek geweld gaat gebruiken tegen hun. Laten we duidelijk zijn. Fysiek geweld of geestelijk geweld, nou wie dan ook, kan je nooit goed praten. Maar we moeten ook niet zo naïef zijn om niet ook te identificeren dat mensen anderen ertoe kunnen drijven door hun handel of nalaten om de persoon zo ver te krijgen dat de persoon over zal gaan tot fysiek handelen. Mannen maken zich meestal over het algemeen schuldig aan fysiek geweld. Dat kan je zien. Dus dat is relatief makkelijk zeg maar, om daar tegen op te treden. Maar vrouwen maken zich over het algemeen schuldig aan psychisch geweld. En dat kan je niet zien. De man komt en niet iedereen is in staat om zaken te verwoorden, gevoelens te verwoorden. Hoe de persoon zich voelt. Een man moet stoer zijn, je moet niet huilen. Je moet niet met je gevoelens te koop lopen. Toch? Maar wat doe je dan tegen zo'n jongen als je hem zo opbrengt? Dat hij zich niet mag uiten. En dan krijg je net een pressure cooker, toch? Het borrelt daar hier van binnen. En op een gegeven moment kan de persoon maar een relatief simpele opmerking maken. En dat is dan nog net die druppel die dat emmer doet overlopen, toch? Of de emmer doet overlopen en dan explodeert die persoon. Dus we moeten leren dat, we moeten jongens leren of zeggen dat ze hun emoties ook kenbaar mogen maken. Maar zo zie je mensen veranderen ten beste. De politie ook. Gisteravond zei die meneer van, wanneer mannen in de politie gaan, worden ze uitgelachen. Het zal misschien nog voorkomen, maar niet meer zoals vroeger toen ik in dienst trad. Omdat ik neem die collega's van toen niet kwalijk, omdat ze niet beter wisten. Ze konden zich niet voorstellen dat een man bij de politie komt en zegt dat zijn vrouw mishandelt. Dan ben je een man. Hoe kan die vrouw je mishandelen? Totdat wij getraind zijn geworden. Van kijk, nee, het komt wel voor ja. Maar sommige vrouwen zijn stevig, ze vechten als een man. Snap je? En nu is het dus dat het als die man komt, dat je dat ding serieus neemt. Want men ons geleerd heeft dat wanneer een man naar de politie stapt om zich te beklagen over het gedrag van zijn vrouw, dat betekent dat die man bijna aan het einde van zijn Latijn is. Hè? Toch? Dan moet je reageren, luisteren naar hem. Als je hem niet kan helpen binnen dus het politionele, verwijs hem waar hij naartoe kan gaan. Verwijs hem naar Stichting Stop Geweld Tegen Vrouwen of whatever. Snap je? Daarom had iemand ook al meegemaakt van in feite moet de stichting niet heten Stop Geweld Tegen Vrouwen. Het moet gewoon heten Stop Geweld. Omdat door te zeggen tegen vrouwen is dat een drempel voor die mannen. Want men zegt, oh, dan is het niet iets voor mij, want het is Stop Geweld Tegen Vrouwen. Ik ben geen vrouw, dus als ik daar kom, ga ik niet geholpen worden. Weet je? Dus dat zijn dingen die we moeten doen in onze samenleving. Nee, absoluut niet. Daar kan ik vind dat er te weinig gedaan wordt. Binnen de Maron-gemeenschap weet ik dat ze het op hun eigen manier oplossen. Ook in de inheemse cultuur lossen ze het met het dorpsgezag op, weet ik. Als die man zegt van je moet daar blijven zitten,
Je hebt niks te doen. Het is maar blijven zitten. Je hebt niks te doen. En ik weet, sommige mannen zijn zo jaloers dat hun vrouwen niet eens naar een uitstapje mag gaan. Net als hoe ze dingen laatst aan de overkant had, broccoli. Die mevrouw gaat even, misschien om te dansen. Die man komt, ja, je moet naar huis gaan. Oh, die kinderen zijn thuis. Voor wie heb je die kinderen gedaan? Je gaat naar huis, meneertje. Gaat lekker zitten dansen met andere vrouwen. Dan moet ik naar huis gaan liggen slapen. Wel, nou. Nee. Dat gaat echt niet kunnen gebeuren, hoor. Maar het gebeurt dus nog Ja, wel het gebeurt veel, toch? Het gebeurt wel. Het gebeurt. Dus mannen en vrouwen zijn ook in het binnenland nog steeds een beetje ongelijk. Ja. Ik heb hier ongeveer 7 keer dienst gedraaid. Maar ik heb nooit zo'n geval melden gehad. Maar het gebeurt wel. Maar het wordt meest binnenshuis afgehandeld. Of men wil niet dat de politie erbij moet komen. Weet niet waarom, maar We hebben wel gevraagd. Maar meestal durven ze niet. Omdat meestal dorpelingen niet willen dat de politieagenten in het dorp moeten komen. En daarom durven ze niet om door te geven. Ja, graag dat oplossing moet komen, maar het is niet ons pakje. Nee. Dat moet via via Gramang en daarna via kapitein. kapitein of via minister moet het geregeld worden. Maar omdat als de grama of de kapitein of de pasha niet willen, dan ga je niets kunnen doen. Ja, dus in feite biedt een wet huiselijk geweld meer ruimte aan de wetgever, aan justitie en politie om een slachtoffer te beschermen. Want in het wetboek van strafrecht staat niet geschreven dat als de rechter alleen zou mogen werken met het wetboek van strafrecht, mishandeling, binnen het wetboek van strafrecht heeft de rechter geen ruimte om de dader te verbieden zich in de directe nabijheid van de slachtoffer te begeven. Omdat het wetboek van strafrecht geeft die ruimte niet, het staat gewoon niet erin. Maar in huiselijk geweld of belaging heeft de rechter die mogelijkheid wel. Toch, dus dat mag de rechter uit dus die twee, want zijn bijzondere wetten, dan mag de rechter, maar ook justitie, de vervolging, het Openbaar Ministerie, mag dan putten uit die twee bijzondere wetten in relatie tot dus zeg maar wetboek van strafrecht. Dat maakt het zo mooi, waardoor wij als politie, de praktijk nou voor de politie is dat wij ook effectiever kunnen optreden tegen de dader. Snap je dus? Ik ben blij met deze twee wetten, waardoor het voor de politie ook makkelijker werken is en niet alleen makkelijker werken, in feite moet zijn, effectiever werken is voor de politie ter bescherming van het slachtoffer. Een van de problemen is dat de wetten er zijn. Vele mensen weten niet eens dat die wetten er zijn. Eén. En je hebt de andere groep die wel weten dat die wetten er zijn, maar het inhoudelijke van die wetten kennen ze niet. Snap je? Dus dan kan je ook niet ermee werken. Hè? En ik denk dat dat iets is dat niet alleen de politie moet bewerkstelligen of bevorderen, dat men de wetten gaat, het inhoudelijke van de wetten zal leren kennen. Maar ook bijvoorbeeld de justitie, maar ook NGO's die zich bezighouden met dit probleem van huiselijk geweld. Ik zeg altijd verbreek de stilte. Is het nog een taboe? Ik zou zeggen vroeger wel. Daarom hebben we toen de tijd een hele grote campagne gehouden. En het is niet dat men er niet over durft te praten. Het is dat men vaak niet de weg weet
voor hulp. Dat merk ik nu met die hele hype. Hoor je van heel veel mensen, waar moeten we terecht? En mensen weten het niet. En dat is wat er moet gebeuren. Veel meer voorlichting geven, veel meer laten weten wat de rechten zijn van slachtoffers. Want ook mannen zijn slachtoffers. We geven trainingen aan verschillende beroepsgroepen. We gaan naar de scholen. We zijn nu bezig een filmpje te ontwikkelen, een voorlichtingsfilmpje te ontwikkelen over het ja en nee gevoel. Dat kinderen tussen 9 en 14 jaar leren te zeggen van hé, dit is mijn lichaam, daar kom je niet bij of kom je niet aan. Hoe kunnen ze weten wanneer je ze nee moet zeggen? Kinderen leren om nee te zeggen. Gezien onze opvoeding, het is een vrij dominante opvoeding van de ouders bepalen, moeten de kinderen ook op een hele leuke manier leren om nee te zeggen tegen situaties waar ze zich niet veilig in voelen en niet prettig in voelen. Ik denk dat wat belangrijk is, die wetten moeten bekend zijn onder de mensen, man zowel vrouw, maakt niet uit. Ik denk dat het goed zou zijn om al vanaf de lagere school kinderen bekend te laten worden met deze wetten, toch? Zoals men het al een paar jaren doet, gelukkig, op school, als het gaat om illegale drugs. Nu is het in een curriculum, er zijn lessen. Maar in feite het effect die je krijgt, is dat je burgers krijgt die bewust zullen zijn van er zijn wetten die me kunnen helpen als ik slachtoffer word van mijn partner of mijn ex-partner. Of van een huisgenoot, weet je? Ik denk dat dat een goed begin zal zijn. Een ander dat ook gaat moeten spelen is dat men gaat moeten promoten dat communicatie heel belangrijk is. En de wijze hoe gecommuniceerd wordt. Want mensen communiceren, maar het is hoe communiceert men. Ik denk dat als we gaan werken op die 3 dingen, dat we dan minder vormen van HG zullen zien. Zowel psychisch als fysiek. En ik denk dat men veel moet werken naar de vrouwen naartoe als het gaat om dat psychisch geweld. Weet je? Want daar maken ze zich meer schuldig aan dan dat fysiek geweld. Bottom line, mannen moeten leren om hun handen in hun zak te houden. En vrouwen moeten leren om mannen niet op stand te jagen. Dus dat wil ik meegeven vanavond. We gaan ervoor. We gaan trekken. En we gaan elke dag kloppen naar bij de DNA of bij de president of waar we ook moeten zijn. Dat ze naar ons gaan luisteren. Omdat geweld uitbannen is eigenlijk zorg van de overheid. Er moet een instituut komen van waar alles wordt gemanaged. Die NGO's zijn daar, anderen krijgen geen subsidie meer. Hoe ga je dan werken? Maar we moeten bewust worden als er shoppinggeweld is. Heb je straks meer zitten mensen aan het werk, mensen die niet gemotiveerd zijn om te werken en niet net dat willen hebben. Dus mensen, laten we die bubbeling maken. Via hun naam, nummer en telefoon, even zo dadelijk door